Welkom terug in de Hortus. Bij de vorige film hebben we de grootste publiekstrekkers gefilmd, zoals de Rotstown en de Chinese tuin, waar we ook wat informatie gaven over het ontstaan van deze tuinen. Via de link kun je deze film bekijken. Er zijn nog veel meer tuinen in de Hortus. Maar voor we hierheen gaan, nog even een korte terugblik in de Chinese tuin. Het is inmiddels voorjaar en er bloeien nu weer heel andere planten. Naast de Rotstown staat een veld met tulpen en een bordje met informatie over de hortusbewoners die hier en daar geweerd moeten worden, omdat zij de planten graag lusten. De Genera manicata wordt ook wel de reuzenrabarber genoemd. Door het te koude voorjaar staan veel bloemperken nog niet in bloei, dus een goede reden om later nog eens te gaan kijken. De voedselarme plas uit de jaren 60 van de vorige eeuw is een natuurlijke leemkuil in het dekzand op een leemlaag. Er is een grote kuil gegraven en omgeven door een kade welke bedekt is met plasticfolie. Hier is een laag voedselarm zand aangebracht. In het begin groeide hier struik en dopheide. Nu bestaat de vegetatie voornamelijk uit oude heidestruiken en haarmosbulten. Door het pijpenstrootje heeft er vergrassing plaatsgevonden. Bij de bijenstal kun je kennis maken met een bijenvolk en hun verschillende behuizingen. Binnen staan gebruiksvoorwerpen welke door de imkers worden gebruikt. We zijn hier bij de Laarmantuin, het heidegebied en het grasland. In deze gebieden bloeien er in ieder jaargetijde weer andere planten en bloemen, waardoor er gedurende het hele jaar wel iets bijzonders te zien is.
Er zijn nog meer tuinen, zoals de kruidentuin, de Keltische tuin, de rozentuin, het arboretum en nog veel meer. Hierover gaat de volgende film van de Hortus. Bedankt voor het kijken en graag tot een volgende keer.